wijn heeft ze het eigen bierboete gezet. En ga ik de hele weg door naar de bakker. Kunnen we naar onderweg en 10 pistolets. En dan neem de auto met. Dan kan ze een hele weg tegen de wasstraat doen. Want ik moet vanmiddag... Hallo, contact. Zit jij tegen de muur te praten of zo? Ik heb stiegende naam. Het printje. Het printje van Pierre. Ik heb het nog altijd niet begrepen. Is toch al 3 maanden geleden? En overal zie ik je en nergens vind ik je. Soms bijna tastbaar, grijpend in het niets. En overal voel ik je tot in het diepste van mijn ziel. Een klein gedichtje dat Jolanda Brok-Dankelman schreef voor haar nichtje. Als iemand waar je veel van houdt overlijdt, wordt alles anders. Je hele leven verandert en je wordt een ander mens. Je zult op zoek moeten naar degene die je bent zonder die persoon. In deze aflevering spreken we over het leven na de dood van een geliefde. Wat doet dat met je? Wat betekent dat je leven opnieuw vormgeven? En ook waar vind je troost? Een van de eerste dingen waar je mee te maken krijgt is het regelen van de uitvaart. Een grote organisatie op dat gebied is Coöperatie Dela. Zij dragen niet alleen zorg voor alles rondom een uitvaart, maar richten zich ook op de nazorg. Zo kunnen ze helpen bij alles wat geregeld moet worden in administratief en financieel opzicht. Als iemand een overlijden meldt bij Coöperatie Dela, dan komt er eerst een collega die de overledene komt ophalen en overbrengt naar een uitvaartcentrum. Of als de overledene thuis is en de familie wenst een thuisopbaring, dan kijken we of het mogelijk is om thuis ook de verzorging van de overledene te doen. We zien toch ook vaak dat mensen kort na een overlijden ook zich schrap zetten eigenlijk om zaken te regelen. Als die uitvaartverzorger binnenkomt, dan lijkt het wel alsof er toch een knop omgaat en mensen in die regelmodus gaan staan. En soms komt de klap ook echt pas na de uitvaart. Als alles achter de rug is, dan begint het vaak pas. Annemieke Smeets is als verliesbegeleider werkzaam in het MUMC+. In die functie begeleidt ze vooral ouders die een kind verloren hebben. Soms kort na het overlijden, soms ook nog jaren later. Als iets heel ingrijpends gebeurt, dan is het een natuurlijk beschermingsmechanisme dat alle aspecten van het verlies niet doordringen. Het is een hele natuurlijke reactie. Gelukkig dat die er is, want als je die niet had, zou je bij een ingrijpend verlies als mens, denk ik, moeite hebben met te overleven. Dus in eerste instantie blijft het verlies wat buiten het boord. Soms voelt dat ook ongemakkelijk voor mensen. Dan denk je, ja, het is raar. Het is net of het niet doordringt. Het is net of het een droom is. Het is net of ik in een trein zit die maar doorholt en waar ik niet kan stoppen en ik heb er geen invloed op. Dat is de afweer. Wat is er precies gebeurd? Als de uitvaart eenmaal achter de rug is, dan zien we vaak dat mensen nog in een soort van roes zitten. En dat is ook niet zo vreemd, hè, als je bedenkt dat de uitvaart vaak ook een sluitstuk is van een hele hectische periode. Maar we weten uit ervaring dat er ook kort na de uitvaart alweer direct van alles op nabestaanden afkomt. En juist bij die zaken willen we als nabestaandenzorg de nabestaanden een steuntje in de rug bieden. Mensen geven ook vaak aan bij ons dat ze het gevoel hebben dat ze pas aan de rouwverwerking toekomen als al die administratieve en praktische rompslomp achter de rug is. Vandaar dat wij nu met een team van consulenten nabestaanden bezoeken om voor hun specifieke situatie in kaart te brengen wat zij nu nog moeten regelen. En op die manier kunnen we mensen dus echt met raad en daad bijstaan. En ook ruimte creëren voor het rouwverwerkingsproces. Op een gegeven ogenblik dan ontstaat er zeg maar wat ruimte en tijd dat wel door kan dringen wat er gebeurt. En als doordringt wat er gebeurt, als die afweer heel langzaam wat afgebouwd wordt, dan staat er ruimte voor het afscheid nemen. En dat is een hele ingewikkelde en intensieve, vermoeiende periode. En dat houdt in dat je moet dealen met alle emoties die er zijn.
In 2007 verloor Ellen Petra Oldedamink haar oudste zoon Daan door een verkeersongeluk. Samen met haar man en hun jongste zoon probeerde ze haar leven opnieuw in te richten. Mijn man en ik zwaaiden Daan die ochtend uit, dus dat was 17 april 2007 en dat was eigenlijk een dagelijks ritueel. Daarna ging mijn man naar zijn werk en ik ging weer naar binnen heen. Op een gegeven moment, een paar minuten later, werd er aan de deur gebeld en een jongen was aan de deur, vertelde dat Daan een ongeluk had gehad. Dus ik ben naar buiten gegaan, naar de plek. Bleek dat Daan dus onder de vrachtwagen terecht was gekomen. En toen ik hem daar zag liggen, zag ik dat hij overleden was. Rouwen werkt heel erg diep in op het bestaan van mensen. En het bestaan is de ene dimensie, daar gebeurt er van alles. En daar reageer je als mens op je individuele manier op. We zaten alle drie in onze eigen emoties, in onze eigen rouwverwerking. En we deden dat alle drie op onze eigen manier, praten er samen over. We gingen 3 keer per dag naar de begraafplaats om toch dicht bij Daan te zijn, bij zijn graf te zijn, bij de bloemen die daar lagen. Er wordt vaak gezegd, je moet het loslaten. Maar dat is nou juist wat mensen absoluut niet willen. Je wilt niet loslaten wat dierbaar was. Je wilt niet loslaten wat zo kostbaar voor je was. En ik denk dat het veel belangrijker is om te kijken van, hoe kan ik dan anders vasthouden? Dat je van een fysieke aanwezigheid kunt overgaan in een hele kostbare, fijne herinneringen die je iets biedt en waar je kracht uitput om mee verder te gaan in je leven. Het is eigenlijk in een nieuw leven stappen met z'n drieën, omdat het oude leven was er daadwerkelijk niet meer. Zijn wij steeds weer toch nieuwe dingen gaan ondernemen samen, ieders apart. En dan merk je gaandeweg eigenlijk dat je ook weer behoefte hebt om met mensen af te spreken, om leuke uitstapjes te maken. En dat kan het. Ik herinner me nog in het begin dat bijvoorbeeld een feestje, daar gingen we dan wel heen, maar ja, ik voelde me gewoon niet vrolijk. En op de momenten dat ik dan lachte, dan kwam er weer een lading verdriet uit mijn hart. Dus we zijn zeker de vreugde aangegaan. Maar in het begin uitte zich dat ook vaker, toch ook in een huil bij. Omdat onder dat plezier, daar zat ook nog verdriet. Maar we waren ons alle drie ook heel erg bewust van alles wat we opeens met z'n drieën deden in plaats van met z'n vieren. Dus dat was heel erg heftig, dat was heel erg confronterend. Dus je bestaan verandert, dus dat betekent hoe dan ook dat je zelf ook moet veranderen. En dat gaat vaak niet zonder slag of stoot. We hebben zelfs binnen de rouwperiode al ervoor gekozen om verder te gaan met ons leven. En dat houdt niet in dat we niet alle emoties hebben doorleefd. Dat hebben we zeker gedaan. Maar we hadden ook wel ons hoofd, onze neus richting de toekomst gericht. Zowel ieder van ons drie apart als wij samen met elkaar. Het was voor ons allen heel belangrijk om te kijken van wat willen we verder met ons leven. Om haar verdriet een plek te geven, ging Ellen Petra aan het schrijven en stelde ze een boekje samen met haar eigen gedichten en tekeningen die Daan in zijn jonge leven maakte. In eerste instantie was dit een dankbetuiging aan hem, maar ze hoopt hiermee ook andere mensen te helpen in een vergelijkbare situatie. Tijd heelt alle wonden. Zonder hard werken gebeurt er echter niets. De ene keer een stapje, dan weer een sprong vooruit. Een liedje, een gedachte, een foto haalt me dan plots weer onderuit. Tranen stromen, een dichtgeknepen keel. Erna de verwondering. Ik voel een nieuwe ruimte in mijn hart. Ik heel. De Piea,
Die goeie Pierre, er is dan niet meer. Na al die jaren, door dik en dun, met een steun en touw verlaten. Een echte kameraad wordt. En de enigste die hetzelfde voelt voor ons en voor Veetje wie ik. Dat heb ze niet toch? Snap ze niet. Ik snap het maar al te goed. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Moet ik hem nu trusten? Misschien is beter niks zeggen. Oh, daar ben ik zo slecht in. Tasje koffie. Voor mensen uit de omgeving is het vaak lastig om te gaan met mensen in rouw. Mensen weten vaak niet hoe ze kunnen steunen of wat ze kunnen doen. Het allerbelangrijkste is er zijn, te luisteren, het verhaal, al is het 100 keer, te aanhoren. Nanny Kale is vrijwilligster bij de Cirkel, een vrijwilligersproject van Traject. Zij bezoekt mensen die hun partner verloren hebben, biedt hen een luisterend oor en praat met hen over wat het verlies voor hun betekent. Vandaag gaat ze nog een keer op bezoek bij Ton Buiks, die begin 2013 zijn vrouw Ellie verloren heeft. Je weet hoe het gaat, hè? Zal ik jouw jas eventjes ophangen? Ik denk dat het een maand of 5, 6 na het overlijden van Ellie dat ik een brief kreeg van de gemeente waarin een aanbod werd gedaan in samenspraak dus met de gemeente van de Cirkel, door Traject en Humanitas, om gesprekken aan te gaan om met vrijwilligers die door hen zijn opgeleid, die ook een partner of wat dan ook verloren hebben, om daarmee te praten over rouwverwerking. Ik maak een afspraak en ik kom bij de cliënt, je maakt kennis en je blijft bij de cliënt in de woonomgeving en daar heb je je gesprekken. Kijk, je hebt rouwverwerking, dat doe je op een heleboel manieren. Met vrienden, familie, mensen die je goed kent, waar je mee ook gewoon dagelijks mee in contact komt. En dat is vaak ad hoc, dat je het hebt over het verlies en het verdriet wat ik heb meegemaakt, en nog soms natuurlijk. Maar het fijne aan de Cirkel is het gesprek met de vrijwilligster van de Cirkel die bij mij thuis is gekomen, is dat je gewoon open en eerlijk kunt praten met haar, omdat zij dat ook heeft meegemaakt. Zij weet precies wat ik heb meegemaakt en zij voelt het heel goed aan en je hoeft niet bang te zijn om dingen niet te vertellen of wat je bijvoorbeeld tegen deze of gene zomaar, ook familie of wat niet zomaar vertelt. Vanuit het feit dat ik ook ervaringsdeskundige ben, kan ik mijn ervaring die ik heb gekregen in het rouwproces doorgeven aan de cliënt. Hem of haar zo bijstaan in zijn vragen en in het sterk worden in het rouwen. Ja, de aantal keren dat we bij elkaar hebben gezeten. En dan vind ik ook dat daar een lijn in heeft gezeten, ook hoe we samen met elkaar daarover gesproken. Langzaam maar zeker merk je dat je steeds meer het gemis voelt en het verdriet, wat toch regelmatig komt opzetten en waar je met deze en gene over kunt praten. Net zoals ik net al zei, hoe het uitkomt, is het wel heel fijn dat je daar soms met iemand over kunt praten. En dat was dus in het geval bij de Cirkel met de vrijwilligers, dat je daar echt heel open en eerlijk over kunt praten. Dat je dingen kunt benoemen die je niet zomaar tegen deze of gene zegt. Ik kan me nog goed herinneren de laatste keer dat je met mij ook naar de keuken was geweest en zo, dat ik daar ook die fruitschaal had. Ja, klopt. Ja. Dat je Ja, zegt, dat oh, herinner je ik zorgt me wel ook. goed voor jezelf en zo. Tegelijk met dat afscheid nemen en door laten dringen wat er is, komt er ook een besef van ik zal mijn leven moeten aanpassen. En ik moet zeggen dat ik iemand anders aan het worden ben. Het is niet zomaar dat je even iemand anders wordt. Je bent jezelf en je blijft jezelf en je hebt een bepaald temperament, karakter. Dat zal niet veranderen. Maar de manier waarop je leeft, waarop je soms ook tegen dingen aankijkt en zo, dat verandert wel. Rouwen is een heel individueel proces. Als je kijkt op welke niveaus het speelt, kun je niet zeggen het moet zus, het moet zo. Elk mens rouwt op zijn hele specifieke eigen manier. En heeft ook recht op het doen in zijn eigen tijd,
Zijn eigen tempo, zijn eigen manier. Je vindt troost in alles wat ik met het overlijden van Ellie te maken heb gekregen, waar ik me over kan uiten, waar ik over kan praten, waar ik mijn gevoelens over kan laten zien. En dat is vaak meer in echte gevoelens, dat is meer in kleinere kring wat familie betreft. Vrienden, goede vrienden, dat gaat heel goed. Daar vind je troost in. Dat geeft je daarna ook weer voldoening. Je hebt de pijn en het verdriet en het is alsof er iets van je is afgesneden. Je hebt de wond en dat geneest op den duur wel. En dat gaat wellicht met de littekens, die blijven altijd. En dat blijf je ook altijd voelen. Je kunt het soms ook bij je eigen familie soms hebben waar je heel goed mee, of vrienden waar je goed mee kunt omgaan, dat het zo komt opzetten. Maar het feit dat dat mogelijk is, helpt wel om het te verwerken, zeg maar. En dat is precies hetzelfde als ook met die gesprekken die ik heb gehad. Dat is gewoon heel fijn geweest. En ik heb er nog eens over nagedacht, omdat ik gezegd heb van nou, het is wel goed geweest, maar ik denk dat ik nog eens een keer bel. Nee, jongen. Dank je. Ach, ja, maar nu ben ik goed dat ik me zo heb laten gewoon. En toen is de laatste tijd niet zoveel aandacht aan ik besteed. Ach, dat voorzien van man en vrouw. Ik mis Piero heel erg. En de wet, ik zou alles voor dich doen. Als ik nu eens met naar MVV ga. Meent ze dat doen? Ja. Weet je, ik ben zo blij dat het geholpen heb. Ik weet niet wat ik zonder dich zou moeten doen. Absoluut. Nou, ver. Dat is denk ik ook de hele essentie van rouwen, is denk ik leren hoe hou ik anders vast. Ja, daar word je stil van. Wilt u deze aflevering nog eens terugzien? Dan kan dat. Kijk even op www.goordforijn.nl. Daar staan alle afleveringen van Goed voor Rijn op. En ook kunt u daar de praktische informatie bij iedere aflevering vinden. Volgende keer weer een heel ander onderwerp. Dus heel graag tot dan.